Hi, en wat leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Deze video is een beetje geheim voor Melanie, want ik samen met nog wat andere meiden gaan voor haar een babyshower organiseren. Die babyshower is ook nog voor een andere, want zij zijn eigenlijk tegelijkertijd zwanger, dus ze schelen volgens mij een weekje of zo. Dus dat is wel grappig. En Melanie die verwacht natuurlijk een meisje, dat andere meisje verwacht een jongetje, dus we krijgen een roze en blauw thema. Feestje. Ik heb gisteravond ben ik heel druk bezig geweest met de cakes, om de cakes te bakken. Kijk, ze staan hier al klaar. Kijk hoor, hier. En die ga ik zo meteen versieren. En het grappige is dus, ik dacht, ja, hoe moet ik Melanie nou hierheen lokken? En toen zeiden die meiden van mij, zeiden van ja, we willen zo graag nog met Alena spelen voordat de school gaat beginnen. Dus ik dacht, oh, dat is zo'n mooie. Dus ik zei tegen Melanie, nou Mel, die meiden willen nog graag met Alena spelen voordat de school begint. Vind je dat een leuk idee? Zullen we dat dan zaterdag doen? Ja, is goed, zegt Melanie. Kreeg ik dus in één keer woensdagavond een berichtje. Hey Kel, kunnen we het niet verplaatsen naar vrijdag, naar vandaag dus. Want mijn man wil in één keer zaterdag al gaan verhuizen. Ik denk, oh mijn god, dat meen je niet. Ik zeg, nou, ik zeg Mel, ik zeg vrijdag kan niet, want dan komt er een vriendin van mij. En zondag kan ook niet, want dan gaan we ook al andere dingen doen. Oké, nou ja, zegt ze, ik kom dan gewoon naar jou toe. Ik dacht, oh gelukkig. Ze zegt, dan moet mijn man het allemaal maar alleen doen. Ja, ze kan natuurlijk zelf al niet veel doen, want ze is natuurlijk hoogzwanger. Maar dan kon ze een beetje zeggen van, oh, dit moet daar, dat moet daar. Dus dat is gewoon allemaal geregeld. Oh ja, en het leuke is dus dat Melanie vroeg gisteren aan mij van, nou ja, wat ben je aan het doen dan of zo? Ik zei, nou, ik moet zo over de keuken nog opruimen en dan ga ik lekker op de bank zitten. Ik ben er klaar mee. Ik zeg, want hoor je dat, ik heb wat gebakken. Ik had natuurlijk die taarten gebakken, maar ja, dat kan ik natuurlijk niet tegen haar zeggen. Ik zeg, ja, want morgen komt die vriendin van mij toch langs. Dus hoor je dat, ik denk, ga ik even wat lekkers maken voor straks om erbij te nemen. En toen zei ze van, als ik dan zaterdag naar jou toe kom, zegt ze, dan ga je dan voor mij ook wat lekkers bakken. Ik zei, nou ja, ik zeg misschien wel, dus ik lag helemaal in een deuk natuurlijk. En zei ze, nou, als ik dan wat mag kiezen, toen kwam het hoor. Ja, ik wil wel heel graag dat ene witte, die chocoladecreme wil ik wel heel graag. Iets met dat vind ik wel lekker. Het grappige is dus dat ik die taarten ga vullen met die witte chocoladecreme. Dus Mel, als je dit filmpje terugziet, ik lag serieus echt helemaal in een deuk die avond. Nou ja, ik ga nu in ieder geval aan de slag. En dan ben ik echt serieus benieuwd hoe zij morgen gaat reageren, want die andere meiden maken natuurlijk ook allemaal lekkere dingen. Dus het wordt echt een feestje voor de zwangere vrouwen. Dus ik ben echt heel erg benieuwd. Volgens mij was er namelijk ook helemaal niks door, dus ja, we zien het morgen wel. Ik hou jullie op de hoogte. Oké, dus het is ondertussen al avond. De kinderen liggen op bed. Ik heb serieus echt zo'n drama gehad met die taarten. Het was gewoon veel te warm. Ik had de airco aanstaan, maar die botercrème die liep gewoon aan alle kanten weer naar beneden. Zakte gewoon naar beneden. Ik wilde hele leuke van die roosjes maken. Maar dat lukte gewoon niet. Dus daar baalde ik echt van. Dus ik dacht, nou, ik ga ook een leuk een beetje af en toe filmen. Maar ja, die crème die werd gewoon zo verschrikkelijk snel zacht. Dat het gewoon, ik had er gewoon geen tijd voor, joh. Maar ja, die kinderen liggen nu op bed. En ik ga nu even de laatste dingen doen aan de taart. Even de toefjes erop doen. Dus ik dacht, misschien is het wel leuk om dat even te filmen. Ik heb ook koekjes gemaakt. Eendjes en nijntjes koekjes met een truitje aan. Het is echt heel schattig. Ik zal zo even laten zien ook. Dus ja, dat ga ik maar even doen. Kijk, ik zal het even laten zien. Zie je? Het waren dus zeg maar van die donkerblauwe, of nou ja, donkere blauwe van die roosjes. Dan iets lichtblauw en dan wit. Oh, hier kan je het beter zien. Maar het is gewoon helemaal naar beneden gezakt. Dus ik heb hem maar zo gemaakt. Gewoon weer helemaal strak. Maar ja, je kan gewoon zien dat het hier gewoon echt... Ja, het ging echt helemaal naar beneden. Echt heel zonde. Maar zo is die ook leuk. Toch? Dus ik ga nu eventjes de bovenkant doen. Hopelijk dat lukt. De roze is ook gelukt uiteindelijk. Niet helemaal zoals ik het wilde. Maar
ja, het is met de beste bedoelingen gemaakt. Dus daar moeten we maar aan denken. En de smaak is sowieso lekker. Dat, ja, dat is gewoon zo. Dus dat is het beste, toch? Belangrijkste. Zo, nou, het is allemaal een beetje gehaast geworden en zo. Ik kreeg net in één keer een berichtje van Melanie dat ze al, wacht even, dat ze al onderweg is. Het is nu net 1:30, dus eigenlijk net te vroeg. ik moest echt nog snel, ik wilde mijn haar nog doen, maar ja, er zit niks anders op dan het maar zo te laten, maakt niet uit. Ik heb even snel een beetje versierd. Laat ik even beginnen bij het begin. Ik heb cadeautjes ingepakt. Er komen nog wat cadeautjes bij, maar... deze die had ik hier liggen. Nou ja, leuke servetjes. Zometeen de koekjes erbij. En dan baby shower Leila en Melanie. Nou, helemaal leuk. Een paar ballonnetjes overal. Even kijken. Oh, hier nog boven een slinger. Die had ik nog liggen van mezelf. En daar ook nog wat slingertjes en ballonnetjes. Dit is een babykarretje. Ja, een babykarretje. Oh ja, en wat heel erg leuk is. Hier buiten op de deur. Als ze dus binnenkomen, heb ik dus een dingetje geschreven. It's a boy, girl. Dat is helemaal leuk, toch? Ik ben echt zo benieuwd wat ze gaan zeggen. De andere meiden, die zijn, iedereen is onderweg. Dus ik hoop wel dat in ieder geval Jarnie al hier binnen is. Voordat Melanie en zo komt. Kijk. En hoe heet ze? Leila die komt tegelijkertijd met Andrea. Dus ja, die komen sowieso samen. Maar dan is het natuurlijk wel leuk als niet alleen ik er ben. Maar dat ook, hoe heet ze? Dat Jannie er sowieso al is. Dan is het al een beetje meer een baby shower gevoel. Dus ik denk dat het maar gewoon wachten wordt. En ik ga gewoon elke keer filmen wanneer iemand binnenkomt. Dus dat is, ik ben echt benieuwd. Ik ben echt benieuwd naar de reacties. Nou, helemaal leuk toch? Wij zijn er klaar voor, of niet? Ja. Ja, ja hè? Welcome to your baby shower. You are really crazy. And I was thinking, because you say, what do you say, Alena is here? Something no. Like this? You say Alena. First time I say Alena. Hi. I really want to hug you, but I am so sweaty. We're all sweaty. Yeah. Hi. Welcome to your baby shower. Surprise! Oh, wow. Nou ja. Ik zit te kijken, waarom staat dit hier? Nou. It's a boy and a girl. Wat zijn jullie gek? Nou, dat vind ik echt... Ik zei, en ik denk, I was thinking, why this is hanging here? Sta ik er goed op? Leuk hè? Seriously, I feel stupid even. Do you get the notes? Iedereen. Ik vind het helemaal leuk. We gaan lekker eten. En daarna de cadeautjes. Oeh! I don't like it. Nou, kunnen we rijden? Nou hoor. Weet. I'm curious what you have. Oh ja. Yeah. In a whole long time I didn't open. No, this is cute. Like this, really. Ooh. Inside of him. This is always cute. Look, it's true. Okay. It's activity stuff. No, I'm not going to open it, by the way. Don't you worry. Thank you. Mama, ik wil water. Zo, nou de baby shower zit er weer op. Iedereen is lekker naar huis. Ja. Ik heb, het is ondertussen alweer avond. En ze gaat slapen. Het
is ondertussen alweer avond en wij gaan zo eten. Het huis is lekker schoon, opgeruimd, speelgoed is weer opgeruimd. Alle koekruimels zijn weer weg en zo. Zal ik iets laten zien? Moet je even wachten? Je gaat dat laten zien. Oh, nou, niet zo graag wat laten zien, hoor. Een ballon. Met een unicorn. Volgens mij vonden ze het wel leuk. Ja. De dames, toch? Ze hebben leuke cadeautjes gehad. Vond jij... Cadeautjes? Ja, ze hebben toch een cadeautje gehad? Wij vond niet. Vond jij het leuk? Ja, echt. Vond jij het ook leuk? Ja. Ja, ik vond het ook leuk. En het leukste vond ik nog dat de meiden gewoon, die hadden het gewoon niet verwacht. Dus dat was helemaal leuk. Dus bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer maar weer. Doei!